Beste truckers, graag zou ik jullie enkele dingen willen zeggen. Iets dat ik al lang had willen doen. En dit is misschien het juiste moment daarvoor. Zoals ik en vele anderen die muziek maken en veel op de weg zijn, hebben wij veel respect voor jullie truckrijders. Omdat het nou eenmaal een feit is dat de beste chauffeurs vrachtwagenchauffeurs zijn. Met een veilige instelling, accuraat zijn en de eerste zijn die stoppen als er ook werkelijk hulp nodig is. Ook doen jullie kleine dingen, zoals lichtsignalen geven als er iemand passeert. Eerlijk, ik vind jullie toffe kerels, die ik met alle plezier ontmoet. Want ook een groot gedeelte zijn hardwerkende huisvaders en meestal ver van vrouw en kinderen. Als iedereen nou eens zo reed als jullie dat doen, dan zouden er veel minder ongelukken en leed op de weg zijn. Dus truckrijders, vrienden, jullie worden meer gerespecteerd dan jullie ooit zouden denken. Ik heb iets speciaals te vertellen. Een gebed aan jullie truckrijders, die op dit moment misschien luisteren. Ook de bijrijder wil ik natuurlijk niet vergeten. Want ook voor hem is dit gebed bestemd. Dit truckersgebed werd mij gezonden door een chauffeur uit Rotterdam. Dit gebed betekent veel voor hem. Maar ik denk ook voor jullie. En misschien wordt dit ook wel jullie gebed. Ik zou zeggen, luister maar eens. Lieve Heer, zegen alle truckrijders en help me rijden, veilig en goed. Geef mij dat ik uw helpende hand ontmoet. Bij het rijden door straten waar spelende kinderen zich vermaken. Help mij tegen slaap met uw macht, want donker en eenzaam is de nacht. Maak ons één door al die uren heen. Laat mijn beslissingen goed zijn, elk uur. En wees u mijn hand aan het stuur. Zegen mijn medeweggebruikers, in goede en ook in slechte tijden. En leer hun niet te snel te rijden. Geef mij de kracht voor elke trip. En laat mij varen de juiste koers op mijn schip. Geef mij bezinning van dit leven. Het is maar zo kort en duurt maar even. Goede reis en behouden thuiskomst. God bless you.